Grand morgo, grand morgo, grand morgo. Nou, grand morgo. Nou, ik kies want to video's en misschien want Santa Facebook, dus dat me ook kro. Wel, me was me schmoren tere. Lo, hele kasjaliters binnen. Kan je laat opstaan? Ik heb vandaag gesprekjes. Alles gaat tegenwoordig via de Zoom. Alles gaat tegenwoordig via de telefoon. Ik heb rapportbesprekingen via de telefoon. Ik weet niet waarom er school is überhaupt. Als je niet op school gaat voor een 10 minuten gesprek, dan doe je dat gewoon via de telefoon. Nou, dan gaan jullie maar lessen geven door de telefoon. Maar ja, we gotta. Ai, blakabuba. Un namoro soort volk sa mino man begrijp. Una volk sa etrowe u kulturu. Giwang wetman cultuur. Laat me het zo zeggen. A wetman ka Afrika, a cha Jezus Juno. Utecheng. We halleluja, Heer Jesus Christ. We mi cultuur, mi geloof, na mi winti geloof. Anana, ke jaman ke jampo, na mi, na eng me teri. Masra gado di meki anana di meki ala sampot agrotapu. Fusa ede a blaka man kulturu wawang nobum. Uno mashi tak no one trasman eba kritiseer a kolok tra... Hey, Barry, je moet geen vieze termen gebruiken. Ja, je moet niet gebruiken. Alles maar respecti de eigen cultuur. Fusa de gado met verschillende soort libisme. Amek Hunustani, amek Japanees, amek Isnees, amek alla soort volk ameki. Allemaal den cultuur. E hore hoog. Trablaka man dat te go langa de knapu de pot bigisana de fes de jaso lek bije de kruis, weet ik veel. Ja, de tek trasma cultuur. E pote so hey. Maar dufa blaka man. Uwang e bong dufu trowe. Wel, misschien wel vrouw lola groei wan cherchi. Nou, voor ping mi tak na a cherchi pe wan zekeres, maar no de opspraak e go toe. Ik ga no. Minasaf zeide, we hoort cherchi voor de gek. Je kan zelf in je huis bidden. Waar gij mijn naam noemt, kom ik, ben ik er. Dat gaat de tachi. Gado no tijd dat I moest go in want keer ki gos dong. Fu smakopot leg de anu. Tap you ede. Iemand die niet perfect is. Niemand is perfect. Dus als jij niet perfect bent, kom je handen niet op mijn hoofd leggen. Dide bonuman de nasranang of na pede bonuman de lukumande. De abde gave. En no was man ook ako tegi mi tak nooit oefen jepi. Boy teweg waka go suku takrusani. Pot san gitrawa of tekis mamang, tekis mevrouw. Dit soort san dat u sap wel. Dan hebben jullie een probleem. Mil op mijn cultuur. Is je mijn camera per mij do? Ik leg hier en ze zijn daar. Ja? Mina dofo. If me also bed, dat heb je me bijvoorbeeld. Heb ik mijn eigen kamertje. Dan maak ik daar zo. Even een lookboom. Maak ik me lekker mijn kamertje met al mijn attributen erin. Ja? Zij de. Te je go naar een tempel. Weet je om een boembie beeld knap dappen. Srana liba abi. Nou, alle de uku srana liba. Fusranang. Jab ding. De biggie beeld. No was mane verachting. No was mane bespot nanga ding. Maar je blakaman cultuur. Amantaki. De duivel as deki de na vrouw. A vrouw lolo da pagron. De pater voor nou, utron de pater voor Afrika, we zoeken money. En dat je don blaga man, we go potus ref dat pe belachelijk. Bakru pre voor alasani. Ik had dat ik bi kolo biji man famir man bakru. Figo was dat biji bakru pot bumbu na montifasi. We go de church dat we go taki fatak na wan fode lolo dape. Ah,
jullie zijn belachelijk en belachelijk en belachelijk en belachelijk. Boerekken en boerichi en boerichis apasa. Blakama wawang. Abi wan probleem. Uwawang. No wa henkri gado, no wa henkri beeld. Wees je nou een pressie, wees je ei beeld u uit. Zelf Jezus voelen, weet je. A Jezus die wees je, weet je. Suma ei beeld uit. A weet man. A Buddha, suma ei beeld uit. Hare Krishna, Hanuman, suma ei beeld uit. Suma. Da ingi, ebribi, in watra, hemel, grond. Deze sarat a ingi ebribi. Amorabong. Ik geloof in de natuur. Ik geloof in alles dat God gecreëerd heeft. Ja, God creëert u allemaal a creëer. If we vindt dat bonu, nuku de sot salat no bon. Isa omen fu bo dade de kondre tide. Isa omen fu nu bo dede tide. Dan na sedet mi de yongu. Mi de yongu ekon. Mi sapsak bonu du jemi fu mi kandali bitide. Isa omen fu nu mi shi. Tak ubo dade de kondre. Omen fu nu trawa e pot takrusanji da bonu e ye punu. Da if ano bebon. Dat was don't denken logica. Was don't denken. If ano bebon. Toch? Ibo da libitide. Zij de ogri de. Da boom no de fu pour a ogri. Heden mo bar. Jezus de. Jezus dat. Ga je naar Jezus. Ga je naar de. Ga je naar dat. Ayepon. Ayeponu. Tede wiso mars. Ayeponu. Tede pot vergif na nga sanjo fu vrij. Ayeponu. Je moet jezelf beschermen. Niemand die zegt dat je iets moet gaan dienen of de sociale bika te je dien. Ja? Dit was hij dien de todonga de stechanga de kabakru. Die dingen doen we niet. Te we dien. Dat nou een hetra soort kasot sambaka. Dat niemand dient de ander. Of iemand je dien wansani. Nee. Mi ap mi tafraja in mi camera. Na hala de je fu mi meteri. Ja? Bika te firif ko dring wansan tap mi trafa me dringen. Te firi fus dota mi aisa sturu. Messi dong. Because dat na elo, dat na bigi wang. Dat na a deftig wang. Dat mes dong. Te mi firi takanga de kabra. Dat me takanga de. Te mi firi kwena ukudati fu takanga mi fodu. Dat me doen. Ja? Te mi firi futak eti de firi takanga inji. Takanga busiji. Takanga anga watrangi. Takanga gro ingi. Of mi firi takanga mi leba. Tanga mi leba fodu. Da me takanga de. Te mi firi futakanga de yoka. De nget kabra fu mi. Da me takanga de bigis baf mi. Da me pot mi dra. Da me pot mi grasi nanga watra. Da me takanga de. Me lesbika da me takanga de. Uwang. Etak nanga wa Jezus. Dino jersju. Geen één voorbeeld. Waarom we zoeken trasani? Zeiden we zoeken usrefi in tra geloof. Zeiden we zoeken usrefi in trasa. Ushi de tra geloof eko in dufju. Deze wantra en een cultuur, wantra en een bevolking ko in je cultuur. Dat wantaki. Apuan sanfu fanodu. Apuan sanfu fanodu. Because de go e bronde. Dat de saptak a blakamanka yepten. Te de go suku de hogri na de pandit na de sani. Dat de sappe a blakamandoro de. Unaf denki tak des wat dat de wisi. De kwai. Den kwai. Alla volk ab de kwai. Maar ook kan torku iedereen alles maar ab den kwai. Maar a blakama wawang. We veracht. We veracht usrefi. Ja, want trombaka op een wat chertje. Oh, mi kado. Op een wat chertje. Mino sabi. I just want gedrog alfasik ba. Atek wa man. Adang wa wet ma. Just want gedrog lek esref tu. Da atak wa satak apuku. Apuku dis apuku dati. Te ya bi kabigi man kan bakru. Uko luku kolos refi. Ala you no mo we legi de winti. Ala no mo we le tak na apuku. Ala you rusa kar no mo tak apuku. Apuku taki sonte na mi. Ma sonta no mi. Sonte we jim porne ma sonta no mi.
Wabu biji man kanka sa de voorouders voor go zoeken. Of sa oezref go zoeken. O moest tegen te we krooi de man. Ja, te we krooi de man pot sa in klerenkast bijvoorbeeld. Of in bepaalde sani voor de Spanje nanga de sosa. De takru zou doen before. En wakate kubaka. Dat de awakate kubaka. Dat we vetak na sman. Dat we vetak na sman wisunu. Dat we vetak na ampuke disi. Tono man mekipchi. Na de umgoluku de for du bigi for du funu. Na de bigi kanka for na de sa de chill for du for des ma voor wakasuku. E poti. Une onderzoek de sandati. Dat we lei. Die trasma. En dat we lei. Giyeye. Ah? Zij de alla trak je gadoman uma accepteer. Maar tot is akona yu blaka man kulturu. Dana afgoderij. Dana disi. Dana dati. We eten jullie met dikke reet met fijne zout. Ja? Toen hoor je maar fijne zout. Dat voet ik kwam angawa. Voet ik kwam nefi. Dat pot me zijn vork. Dat is dat jamelek biefstuk. Dan me kan zo voelen na zo tang. Dan me kan zo tawo ja yo. If not ne do you. Inom golel. Ja? Te sani no met you. Sani no de. Maar te san met you. Dat sani de. Dat we losuku yepi. Bijvoorbeeld. Even. Bijvoorbeeld. Had ik het verleden over. Zo werk ik. Ik maak mijn video's zo werk. Dus als mijn bed of mijn lichtpositie je irriteert, kijk niet. Had ik erover zeg van. Ano wang ano tu. Te uma nanga man apwa relatie. Dat ja zo'n familie no lobing. Toch? Ja zo'n familie no lobby taki wa man nanga wan vrouw de nanga de srefi. Dat sap sa de do. Dat de go. Dat de teki fu poren de karen porobia. Nan de porobia. Zomaar. De favori is de baka prati lobby. A wiri de ka prati lobby. Zij de gado poten na grontapo. A poten gi boom. Maar soms maar het teke voor de hogri toe. Ik kan tek prati lobby kan du bunange kan du hogri nanga prati lobby. La krobasi kan du bunange kan du hogri nange. Drang ik kan du bungi kan du hogri nange. Alasani abe positiviteit. Alasani abe negativiteit. Het hangt van jou af. Wat jij zegt. Sa you aan doen nange. En dat na een probleem. Wel. Adama disi. Abe relatie nanga emang. Ja, familie. Amang egwasranang. Amang kombaka. Amang verander helemaal. Amano waire next voor vrouw. Afrouw amano waire next voor de ching. Next amano waire. Hoe komt dat? Je hebt familie nasranang. Die draai amang verstaan. Dat afrouw wis amang. Afrouw etai de hobia fwing. Afrouw doet dit, afrouw doet dat. Dat is die man een idioot. Want als je een volwassen man bent, boem capabel en een goede man met verstand in je hoofd, dat te je zo wasari voor die tananga wan vrouw, some jari, not no do you, plotseling ik was ranang, dat alasan ineens zo na disi na dati. Geld, winti, zijn dingen die mensen in een hoek drijven, dat ze soms geen verstand meer hebben wat ze doen, laat me zien hoe laat het is, ik moet gaan trainen. Oh nee. Ja. En wat ze dan verkeerd gaan doen in hun hoofd. Is dat toch? Hey, tjadem poti nou een fassie. Sang mino man begrijp. Money. Amang wasranang. Die amang wasranang. Amang doe insani. A kombaka. Heeft zij zijn spullen gepakt. Ach, mopo uit daar osso. Afrouw no sabi. Afrouw akse no mo sami do. Wat heb ik gedaan? Je guasrana. Je familie tegi disi. You no onderzoek. You no akse mi. You shit ak ooit mi do you wan sani. Te je kong me potju nyangi ya tafra je nyangi dringi. Ik doe alles. Ik doe alles. Even. Iemand die me belt. Ja, iemand belt me. Ik doe alles. Ik bel straks terug. Je doet alles aan you. You
no shitang mi liep vast nanga you. Mine uru giyu, mine waka uit giyu, mine doe de soort sandati. Oké. A vrouw nu op de beurt go onderzoek. Ze gaan onderzoeken, zegt waarom haar relatie nu stuk is gelopen. Ne a kon kisifiere, en da asani sa me tegi taki. Ano go na wan black hamalek unschrevi. Ano go na wan Surinaamse persoon. Ano na wan sma, sana van tra bevolkingsgroep, wan tra kondre. Oké. Ano go na Afrikaans ma of zo. Ano na wan torku. Dan, de doe wan tra soort fasie met koffie of weet ik veel van de doe. Dan dat kort ging, taki. Die man is naar Suriname gegaan. Aman Guasranang, hij is naar Suriname gegaan. Dape de familie ving. Taki, shitaki abi. Wa yeye. Sang awani. Uno vergesu nanga de torku nanga de Marokkaan. Uno vergesu nanga de torku nanga de Marokkaan. Tak aman abwa yeye sa dewani. Ma ane goso. Atege tu taki, if you tango door, if a man tango doro, na strana, e doe desa, de ofokke op. Ze hebben hem gebrainwash, voor akaki strobi nanga you, because you lek umasma, e tap gang. You e behoed den, je behoed eng, fu den okang, kon fokke op. De yeye fu you nanga eng komoksi, maar de yeye fu you, dribi, because ano tear you lek umasma, ano tear you lek vrouw. A opogo dusani, zonder fu tear you. Het is dat, kijk, de je liep naar een vrouw, of je wil liep naar een schreef, u moet saptak na je fu unu emotie kom bij elkaar. Because if de je fu unu no man de bij elkaar, you nangas maar no apwa relatie. A relatie no go, a libi no go. Na seksueel seks, bla bla bla, i defi. Maar ten lobby, te ishi takisma etan bij elkaar. Na yeye srefi, e lob de srefi. Isabi, en zo te yeye, e lob de srefi, zodanig, moro you, sang libisma lob de srefi. Yeye lobby, na yeye lobby. Isabi toch? Dat had ik met één man. Ja? Maar tangalaas, dat nou tralis bisa fatera adati. Maar da a mevrouw disi, a vrouw kot getaki, you, enige sansa you kan do te je tak nangen, eko fire. Because de pot wan bruse, tussen you nanga en. De pot wan sani, tussen you nanga en, a bruse taki, winsa you etegen, I fire. I fire op een manier dat if you no look boom, I can give you man kere. Toch? Na vrouw actie no taki, sang amus do. Dat zei ze zo. Ja. Ik moest je denken. Ja, het is mijn belly, dat moet je denken toch. Sang amus do. Dan te was mijn baby met tak. De volgende dag of zo, daar probeer ik een videootje van te maken. Want ik vergeet ook heel veel. En zo, en vooral nu ook hoe ik op YouTube zit, krijg ik daar ook mensen die me kennen, die we graag jou toch even willen ontmoeten of iets om met je te praten, dan krijg je dat ook. Dus dat sampsa, no, afro actie no sa moest doen. Als ma tegen taki, we a enige sansa you kan doen, na so wan begi you mus poti. Pot you begi, you kandra nanga you watra, dat you wan. Kandra nanga watra de je begi, sebi de langa je begi. En bidden help. Mi no sab if soms ma kan beherinner ete mi be verteer tak di bi be konde nanga wan bonu ma so drom mi no sab srefi tak mi danga bonu ma mam danging. Wan wa fu en be kolop mi. Oké, ma krasi tu, want dat ingi dat bede wa kras ingi tu. Maar mi, no ben sa fami be kondenangin. Mi maler mi no mo wan sani, pot wan ampuku bangi, wan kokopemba, wan blakabiri. De begi. Make you apuku go fet you fet gi you. Make ago fet nanga da yeye. Because na yeye tori make ago fet nange. Tak you like asi. No one alibi. You want the frey, you no one alibi. Because apor mi libi. Mi be hap mi libi. Mi no sa apor mi libi.
Daarvoor vandaag ben ik maar begrijp. Van aporen. Maar ik zeg, alles aan moest degi voor jou. Ou de voor jou. Maar kan dat bij zo is ook een les. Maar na mis begi CBD. Dat ina CBD sa mi begi. Plus alleen ik is een briefje. Mino besap tak aman be avon vrouw a Holland. Plus alleen ik is een briefje. Tak na een masra. Dis dati als je de kou fatu. Ik dacht, oh pardon. Ama be konda be danga wan tant af me toe. Ik dacht, oh pardon. Dus echt. Je werd gewoon helemaal daarom met takke toe. Vanaf mi de, mi kon, mi ta, mine danga was massa abe man. Ik wil dat niet. Was massa abe vrouw bedoel ik. Ik wil dat gewoon niet. Omdat het trauma sa anak gimi voorheen. Het is nog steeds met mij. En daar heb ik gezegd van, ik was nog jong. Ik was 19 of zo. Nee, 21 was. 21 of nee, 20 was ik zo. Nee, 21. En toen had ik gezegd, nee, dat wil ik niet. Dat mino wani. Ik zei toch? Ik heb altijd gezworen, ik wil dat niet. Omdat de Sansa vrouw beschreef in haar briefje waren gewoon pijnlijk. Ze waren zo pijnlijk, dat ik dacht in mezelf, jij als vrouw beschuldigt mij. En ik wist van niks. If mino bepot mi begi, fu begi, mi aino bo opotu. Mino bo kisi viere ook toe. Tak na dat abe vrouw en weet ik veel wat bla bla bla. Weet je? Den gofet, apuku dat gofet en vetigimi. Soms daarom gisteren nog zei iemand van die apuku van jou wil niet dat je man hebt. Het gaat niet daarom. Te you teer me. Wan fasi sa you moet teer me. Daar gaat het. Mi eter you je teer me baka. Maar kom niet op mij zo van boom, blam, dit, dat. Da apuku kise siki. Alles maar abden sani. Apuku no da fesi. Apuku na baka de. Bika emus hoor mi baka gimi. No one, de je san da fesi, dat is voor mij alleen. San da fesi. Maar te je god de nanga was, maar ik ter wali bisma. If you no sap ter was ma, zo'n ding, anego. Isabi, vooral als jij weet dat je een langdurige relatie wil hebben, dan de fu boom fu teri makandra. Fu sa ede di mi be de nanga a ex. En zo, dat die me soru van je wroken of zo te. Mi be de nanga ex, dan ugawa winti pre, ik was met, ik denk gras, met gras en met Nico was ik. En die twee, zij hebben me later gezegd, opgenomen was er ook een gesprek. Pe, mier ayeye etaki van de no lobeng. En milk asi lobeng. Maar den no lobeng. Ingi tege tutaki van o sute ine kakarashi. Because ano lobeng agreedi. Ja? Ano lobeng. Maar mi libis ma fasi lobeng. Maar de je no lobeng. En dan gaat het ook niet werken. En irriteerde me elke keer als ik in Suriname was met deze man. De gekste dingen deed hij, irriteerde mij. Ik bleef maar contact met hem hebben. Gewoon. Kan hem go doen aan sangi met hij. Oké, go doen aan sangi. Maar het was een week of 3. Die me op het tapabedi. Ik had een paar spullen nog, gereedschappen bij hem. Ik dacht, weet je wat? Ik zeg, schat, kan je die dingen zo naar mijn zusje brengen? Alles naar mijn zusje brengen. Alles heeft hij gebracht. En daarna heb ik hem geblokkeerd. Verwijderd en geblokkeerd uit mijn telefoon, uit mijn leven. Bam. Dan heb ik gezegd, oh, het is al goed. Beryl, het is genoeg. Ja? Hoeft niet meer. Het hoeft gewoon niet meer. Geen contact met zo iemand hebben. Hoeft niet. Ja? Inge klagen, die tras me tak me blokkeren, blablabla. En ik hem niet. Hij mag klagen. Maar het hoeft niet. Je hoeft niet meer in mijn leven te komen, because je schrijft no one you. Dan milk libis maar moest lus toe. Is dat toch? Maar dan mensen die tak van, dan leg van Adama die snow, apoten begi, CBD, ataki a begi, CBD. En als je resultaat, met taki zo'n ding, je kan make you she, maar zo'n ding no one you she. Zo'n ding lip you in even. Of zo'n ding, nou ja, de wrak, of de no one you mooi. Kan ook. Met taki van, dan moet je weer bidden. Moet je weer 7 dagen bidden. Blijven bidden. Want te weer Jezus, we taan bidden. Jullie moeten gewoon bidden. Blijven bidden.
Sorry. Heeft ze gedaan. Abegi. Dat kies drink. Dat den drink is zo rentaki. Suma. Iba wa in a familie. Sa is sutu afaya. Hij suta fire because he ewan bar e de winti. Because a winti a yeye sa awani. Sa awani sa you no man kisi. Because yeye you no man techi. Ja? You no man tek wa yeye. Is niet van jou. Bestaat niet. Ewaning. Want a reketak na ta teka yeye dat hij dan kies money. Maar no saptaki a man en make money. Because hij roko. A gas skoro. De ine e de tong make akan abe money. Ano yeye e gen a money. Ja? Maar en denk dat hij. Na ina drink atakai drink. Taki. Auto e rijstop na emofodoro. Auto e rijstop na emofodoro. Skoutu zodat hij alles aan de zakken uit de waggie. En zo. Ik moet even nadenken hoor. Waggie, zodat hij alles aan zakken uit de waggie. Stop nemen voor doro. Dat de kon tek in. Dat de pote in a waggie. Dat de attack dat de charengo na wan presi. Pe ak napu mindri wan bigi busi. Ma ane shi noti. So busi. Attack ashi. Dat taki a skreki op uit dat drink. Mitak mesma samile, de biggest man van mitak te you drink. Scouter zodat hij de soort van na yeye. Zijn beschermers. Dus in haar vrede. Dan baka 5 idee of zo of 6 idee dat abel me. Dat hij mitak mevrouw Elena, je moet u wat vertellen. Mitak wat. Ataki, ze zat plotseling thuis. A deurbel druk. Wie is aan de deur? De man. Ik zeg, maar ja, wat kom je doen? Wat is er weer? Sami Dubaka. Maar ik nee, je hebt me niks gedaan. Ik wil met je praten. Nou, vrouw, ja, is dat oma's makbato? Doe abu leti down. Ja, is dat oma's makbato? Heb ik ook, hè? Ja, begin ja, je hoeft niet te komen, want ik smaak ook tegen dat me doe je zo. Amante nee, kan ik echt met je praten. Ik ben fout geweest, ik wil met je praten. Tak aman tak nangi, aman tegen taki. Hij wist niet wat er aan de hand was, maar tak plotseling a wiki one day, a oppo, access wat doe ik hier? Waar is mijn vrouw? Waar is mijn kind? Waar zijn mijn kinderen? Waar ben ik? Tak is plotseling opgestaan. Dan meteen tak van, dat wat taki. De je kom. De jepiu, de pure, de luseng, de pote mindri busi, de drink tak, soliste je drink, wansan tak na you, de pote mindri busi, de luseng, hij is los. No akise srefi, tak van, hij na sande potge, sa de tai horing, mek no alusu, da akomba kana oso. Ataki, mevrouw Elena, je wil niet geloven, afro, aneg dat nasranang. Toch? Ataki, hij guard dat ra eikon. Ik guarda tra eikon. Niemand weet wat er aan de hand is met haar. Zo lees we vergiti. Dat te we do ogri. Na ogro waka michubaka. Toch? Te je do sma ogri. Ogri o waka michubaka. Te je legi trouwang. Sa no tek you agron tapu. Is dat toch? Blijf gewoon jezelf. Ik ben mezelf. Ik blijf het zeggen. Niemand hoeft me te komen veranderen. Ik blijf mezelf. En zo ga ik blijven. If mi shitak a swelling dati. E hoor mi hankrami. Mi e kot a swelling dat poer me. Kot a doi vinger dat poer me. Ak moppen uit mi bierti. Ga uit mijn leven. Ga weg. No kon cheer me. Mek mi defamide. Unlip mi mek mi defamide. Ja? En dat is het. Unlip mi mek mi defamide. Isabi, no go veranderen wan trouwang. Te you de wan relatie, no unogo mekis mai wasu ede zomaar. Takina vrouw doet die vrouw of man doet dat. Degelijk heb je zulke dingen. Maar ga eerst onderzoeken. Go na wan presi, tu presi, 3 presi. Te 3 derde presi te ja semsan. Je ziet no moet tranga moro bom bom buba. Te derde slis te tak a man doe you of a vrouw doe you. Je ziet no moet tranga moro bom bom buba. Because you like libisma. Lobeng. Maar de je haar passie, dat de haar passie je jota yuka. Je gaat scheiden. Om weer eruit te komen ga je scheiden. Echt. Zo lees hoe je ziet tranga. Tranga.
Atranga. En dat de je tego bepaalde sari. Dat une wan teki. Me na lekso mi tegi was mi mi aksi was ma fu kotwa luku gimi mi tega spataki fan mi olet wan kandra fu de ye gi you passi fu kan shigi mi. Mi kan doen mi sani. Mi kan tak naar mij, maar soms wil je ook een andere opinie hebben, heb ik gedaan. Ik tegen tu taki van, because a gang, no one give you passie. Tegen mi taki, ano kan, no wa je no man tape passie, en dat is bla bla bla. Ik zei, oké, is goed, ik hoor het wel. Het zal 2 weken wachten, meer dan 2 weken, dat bijna 2 weken blak, ik ook heb samen wachten. No maar noti. Misschien dat ik arki mi bericht missen again toe. Weet je? Ik dacht in mezelf, weet je wat, laat maar. Zo lees je, you schrijven, kan, doe je sani. Kan ik ook. Ik kan tak naar de heeft me de game antwoord. Ja, en ik heb ervaring daarmee. En daarom zeg ik het, met takanga de heeft me de gym antwoord. If one san no boom, make you sing. If one san boom, make you sing. Is dat het toch? De tak naar me. Ik heb een, ik denk dat ik 45, 46, 45, 45, 46, 45, 46 jaar is het zo geworden. En mi sapsa je esa kulturu du gimi. Ano kulturu komt dat mi sapsa de je du gimi. En dan mek je wis mi no afuru me du guen baka. Ja, te sani no meet you. Da sani no de. Maar te sani toto you. Dan sani de. Wees op jullie hoede. Verloog jezelf niet. No trowe. You. Ningere oso banyi. Fukosidon tak weti man banyi. Wat niet voor jou is niet voor jou. And know that you're a black person. Je bent niet wit. Je bent niet geen staan. Je bent geen Javaan. Je bent niks nada. En ook altijd tak ja. Je gaat je verdiepen in andermans cultuur en geloof. Je mag. Maar kom de jou niet vernederen. Ja, nog vernederd to you. Because dat makes zo'n ding, het is aan een met zo'n blakke man. Je praat ze, een zijde blakke man volop taal. Omdat we een luku usrefi. We trowe usrefi. We kosu usrefi. Je rijk want trouw blakke man like usref de hand. Angasem anu sa je langa goje ek awan cheer you baka. Ek kosju. Wis je menen boom ek kosju. Ja? We zien tak wan sani na social media of na tv of waar ben je bij ogen gaan. Je praat erover of je takke. Boom. Tok de kosje. Ze zijn